Goeie. Hallo. We zijn van Omroep Friesland, van het programma Heer. Ja, En de vraag is altijd, wat hing het op jou boven de bank? vlinders. Vlinders. Maar we die misschien even zien? Jawel. Zijn drie vrienden en die hebben een gezamenlijke vriend en die haat wel jazz. Kom je al snel? Goeiedag. Hey, hoi. Dus vlinders. Vlinders, ja. Waarom toch niet hing je wat vlinders boven de bank? Nou, mijn zusje is heel jong overleden met 7 maanden. En ik herinner haar altijd als een vlindertje. Oh. Dus vandaar dat dit er hangt. Als een soort eerbetoon of herinnering? Ja, en een soort verbondenheid. Oh, ja. Ja. Oké. En wat wie Johan dan? Ik was even een spelletje aan het doen op... Ja? Ja. Candy Crush? Nee, ik denk, ik ken die dus. Dit ken ik niet. Nee, Oh, nee? Nee. Sudoku, denk ik. Ja, Sudoku. Oké. Dat is wat de hobby of... Nee. Ik ben even aan het bijkomen. Ik heb vanochtend de hele tijd als vrijwilliger in de dorpswinkel gestaan. Oké. Dus ik ben nou was ik even aan het bijkomen en dan... Is dat leuk? Ja, is leuk. Ja? Je ontmoet heel veel mensen die niet eens wisten dat ze in het dorp wonen, zeg maar. Oh nee. Nee, het is wel heel leuk werk. En ja, er is ook behoefte aan, hè. Vrijwilligerswerk, dat jet er ik wel wat bij hier in Bolen, of net? Vind ik wel. Het is een goede gemeenschapszin hier zo, dus ik vind Ja. dat je wel wat terug mag doen voor het dorp als je daar tijd voor hebt. Hè? Want er zijn ook mensen die er geen tijd voor hebben. Maar... Nee. En er gebeurt wel veel hier. Ja. Want als je ziet dat die dorpswinkel dan alleen al, dat zijn al, nou ik denk je 50, 60 vrijwilligers hebt. Oh ja. Ja. Dus dat is op zich is dat hartstikke mooi. En Herde Gondel veert ik nog voor zelfs. Ja, dat zeker weten. Ja, dat is... dus eerst als je hier komt wonen, komen ze vragen van, wat kan jij? Oh ja? Oh, niet timmeren, nou, dan kan je van het bestuur. Oh ja. En bent u dan een timmerman of bent u in het bestuur? Nou, ik ben degene met voor het afwerken. Ik ben voor het verven, dat soort dingen. Oh. En aangeven. En, ik ben niet een echt... nee, maar je helpt wel. Dat is gewoon... Dat jet erbij, uit je boomwagen komen dan... ja, moet je met de gondel meebouwen, ja, zeker weten. Dat maakt het ook dat je als buurt ook veel hechter bent, hè? Dat soort dingen. een soort verbindende factor eigenlijk. En misschien dat het die orengemeenschapsgin dus, maar de winkels die je dan op vrijwilligers draait, dat daar wel uit voortkomt eigenlijk. Ik denk het wel. Ja. Ik denk wel dat meewerkt in dat soort dingen. Dat je dat als buurt of voor elkaar klaar staat en ja. Ja, dat hoort erbij.